Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 1 juni. Ben ik nu zo oud of is iedereen hier nu zo jong? Nou, vandaag kan ik zeggen dat dat laatste het geval is, want op deze derde en meteen ook de laatste dag van Vestrok heeft de jeugd het voor het zeggen. Vestrok Next Gen, zoals deze nieuwe festivaldag heet, is speciaal voor jongeren tussen de 14 en 27 jaar. Die jongeren mochten zich ook bemoeien met de line-up. Er staan Roxy Dekker en ook de bankzitters op het podium. En dat valt in de smaak. Voor wie komen jullie vandaag? Bankzitters, Roxy Dekker, Russo. Roxy Dekker. Sir. Je broer. Droge mango. Jij ook? Kom je ook voor Roxy Dekker? Zeker weten. Wat is er zo leuk aan Roxy Dekker? Ja, het is gewoon een goede vibe. Het is gewoon gezellig, even knallen. De Jongerendag is een aanvulling op het programma van de afgelopen 2 dagen. De bankzitters zouden niet zo per se heel snel op een zaterdag of een vrijdag komen. En die komen dan wel op Next Gen. Daarom zijn het voor de bezoekers dus ook heel leuk. Want dan hebben ze dus ook een dag waarbij ze dus, als ze het toch niet zo zien zitten met de line-up van de vrijdag of zaterdag, dat ze in ieder geval wel de zondag hebben om te komen. Is het belangrijk dat er zoiets wordt georganiseerd voor jongeren? Het is gewoon dat er voor de jongeren ook een dag is met gewoon artiesten die we ook kennen. En ja, het is gewoon leuk. Misschien 1 klein nadeel. Het is vandaag zondag. Moeten jullie morgen nog naar school? Ja. Gaat dat lukken? Nee. Zoals het er nu naar uitziet, komt er ook volgend jaar een editie van Vestrok Next Gen. Ook fijn voor de oudere generatie, kunnen ze een dagje uitrusten. Drukte vandaag op de Zeeuwse wegen door vakantieverkeer dat Zeeland uitreed. Verschillende ongelukken zorgden voor een aantal lange files. Zo was de A58 richting Bergen op Zoom vanmorgen een klein uur afgesloten door een ongeluk in de Vlakertunnel. Daarbij raakte 1 persoon gewond. Op de N59 bij Bruinisse zorgde een aanrijding tussen 2 auto's voor extra reistijd. Op het hoogtepunt stond op de A58 een uur file en was er op de andere routes een vertraging van een half uur. Sinds dit weekend zijn ook de buitenbaden van de gemeente Terneuzen weer open. In Axel maakten ze van die opening een feestelijk moment, want het zwembad is 50 jaar. Heb je een idee hoe het er 50 jaar geleden uitzag? Ik denk misschien heel erg klein met 1 bad of zo. Eigenlijk net zo groot, maar dan geen duikplank. Dat ze daarna heel erg gingen uitbreiden. En niet van die, alleen maar van die platte laddertjes. iemand die precies weet hoe het zwembad er 50 jaar geleden uitzag, is Piet Apers. In 1975 was hij als sportwethouder van de toenmalige gemeente Axel bij de opening van het zwembad. Het was toen nog niet met 3 banen. Dat is in de loop van de jaren is dat steeds aangepast. En als je nou nog kijkt, je ziet het is een fantastisch bad. We hebben het niet voor niks gedaan, hè. En daar wordt nog verschrikkelijk veel en dankbaar gebruik van gemaakt. En dat is een reden om te zeggen van, we hebben het goed gedaan. En dat kan huidige wethouder Laszlo van der Voorde beamen. Ik denk dat er hier je hele generaties zijn opgegroeid en hun zomerdagen besteed hebben. En we zijn er ontzettend trots op dat we er zoveel hebben. En dat ze er ook zo mooi bij liggen. Dus ja, reden genoeg om een feestje te geven. Mega leuk. Vanaf de hoge duikplank is vooral het leukst. Ik denk duiken. De buitenbaden zijn nog tot september open. 8 maanden na de verwoestende brand in hun fietsenwinkel in Schoondijken gaat de zaak van Willy en Connie Tange weer open. Willy is al bijna 70 jaar, maar wilde absoluut nog niet stoppen met werken. Ik wou het niet op deze manier afsluiten. Door die brand of het een of het ander, dat kon ik niet over mijn hart houden. Dus ik wil dan nog wel een paar jaar voor de klanten bezig zijn. En ook ja, het contact met de mensen, het een of het ander, dat vind ik gewoon leuk. In oktober vorig jaar gingen de fietsenwinkel en woning van het stel in vlammen op. De werkplaats bleef gespaard. Willy is daar alweer een paar dagen in de week aan het werk. Maar al hun persoonlijke bezittingen waren weg. Als je dan de dinsdag 8 oktober kijkt wat je dan nog hebt, dan heb je gewoon niks meer als je 's morgens hier terugkomt. Dan heb je nog net die kleding in de maandagavond dan nog en de rest was allemaal weg. Het is goed als het om 9:30 gebeurd is, als het niet 's nachts gebeurd is, want dan wil je gewoon niet meer nadenken dat er een van de twee zo
achterblijven in de brand of het een of het ander, dan krijg je een heel ander leven. Daar wil je gewoon niet over nadenken. Nu kunnen de twee weer zeggen dat het goed met ze gaat. De afgelopen maanden woonden ze noodgedwongen bij hun dochter, maar inmiddels zijn ze terug thuis. De fietsenwinkel gaat in juni weer open. We hadden vandaag te maken met een afwisseling van bewolking en geregeld zon. En soms was die bewolking ook wel even overheersend. Maar het bleef vandaag overal droog en het was prima weer. Met een matige tot vrij krachtige wind werd het 18 tot 22 graden. Vanavond zal de bewolking geleidelijk wat afnemen en ook vannacht zijn er wat vaker opklaringen dan bewolking. Bij een zwakke tot matige zuidwestenwind zakt de temperatuur naar 10 tot 14 graden. En morgen blijft het droog en wordt het 18 tot 21 graden. We krijgen wat meer zonneschijn dan vandaag en we hebben een matige noordwestenwind. Dinsdag wordt het weer wat warmer. Dan zien we een gemiddelde temperatuur van 23 graden. In de avond en ook in de nacht naar woensdag kunnen we te maken krijgen met enkele buien. En ook op woensdag en donderdag hebben we af en toe te maken met buien, maar ook nu en dan zon. En liggen de temperaturen rond 19 à 20 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.